Het ministerie van Buitenlandse Zaken zal de Surinaamse luchtvaartmaatschappij helpen bij het verbreden van haar passagiersbestand en het aanbod van reisbestemmingen. BUSA zal hierbij de beschikbare diplomatieke en consulaire instrumenten inzetten. Dit kwam naar voren bij een ontmoeting tussen BUSA-minister Ildis Polakbikli en SLM-directeur Robbie Lachmising de vorige week. De ondersteuning geldt ook voor bestemmingen naar landen waar de Association of Caribbean States, ACS, waaronder Cuba. BUSA wil helpen om onder andere de plaats van de SLM als national carrier van Suriname te waarborgen en te doen respecteren, meldt de voorlichting van het ministerie. Lachmising informeerde Polakbikli over de plannen van de SLM om haar vleugels uit te slaan. De SLM heeft in januari een oriëntatiebezoek gebracht aan Cuba. De samenwerking tussen partijen zal zo snel mogelijk worden beklonken, zegt BUSA.